De debuut-cd van Martin Hurkens werd woensdag al officieel gepresenteerd in Amsterdam. Maar pas sinds vrijdag liggen de schijfjes ook echt in de winkel. En om dat te vieren werd de presentatie van het debuutalbum nog eens dunnetjes overgedaan in Kasteel Amsterdam. Het is voor mij de eerste keer dat ik het woord mag richten bij een cd-presentatie van mezelf. Dus ik krijg er nog steeds kippenvel van alleen als ik aan denk. Het is een aaneensluiting van onvoorstelbaarheden die ik meemaak in de laatste maanden. En een hoogtepunt is dan inderdaad dat jullie allemaal hier zijn voor de uitreiking van mijn eerste cd. En ik ben heel trots dat ik u mijn eerste cd mag overhandigen. Nou, super. Dankjewel. In het kasteel kreeg burgemeester Mirjam Clermonts het eerste exemplaar van de cd met de naam Sonjade. En daar hoort natuurlijk een toespraak bij. Ik voel mij natuurlijk bijzonder vereerd. Maar ik denk dat ik namens een hele gemeenschap spreek. Want ik weet hoe trots Onderbanken en jouw Schinveld, maar ook jouw familie op jou is. Ja, absoluut. En als je ergens hier in Amsterdam een paar schoenen tegenkomt, maat 41, dan zijn dat mijn schoenen, want ik loop naast mijn schoenen van trots om zo in te wonen. De eerste 15.000 cd's zijn al verkocht. Daarmee is de plaat al goud, nog voordat die in de winkels te vinden is. Absoluut niet. Mijn idee was ook om de eerste presentatie in Limburg te houden. Dat was in principe mijn idee geweest. Maar doordat de cd al goud was geworden, wilde de platenfirma dat natuurlijk een beetje grootser aanpakken en dat in Amsterdam doen. Ja, is het niet raar om een cd al te presenteren, of om een cd pas te presenteren terwijl de cd al goud is? Ja, dat is ook heel erg onwerkelijk, moet ik zeggen. Dat is een complete verrassing natuurlijk voor ons allebei toen we erheen gingen. Maar het is natuurlijk geweldig, ja. Dat is iets stoutste dromen ontgroeid het gewoon, ja. De cd's zijn niet allemaal gekocht door vrienden en bekenden? Ik heb veel vrienden, maar geen 15.000 geloof ik. Ja, u werkt voor de cd samen met Guido Dieteren. U houdt het wel in het Limburgs, hè? Ja, dat is dan denk ik toch ook weer een toeval. Toeval bestaat niet meer, daar ben ik inmiddels achter. Het valt je toe, zegt Guido altijd. En dat is ook zo. Alleen de samenwerking inderdaad met Guido is heel bijzonder. Ja, heel bijzonder. Dat is ook een heel fijn mens om mee te mogen werken. En het zelf mijn manager geworden. Dus alles valt me eigenlijk toe inderdaad in het leven op dit moment. Dus die samenwerking, daar kunnen we in de toekomst meer van gaan horen? Ja, daar mag u meer van verwachten inderdaad, ja. Ja, het gaat snel met de zangcarrière van Hurkens. Zeker als je bedenkt dat platenmaatschappij Sony deze zomer liet weten geen interesse te hebben in de Schinveldenaar. Het was niet automatisch zo dat je een platencontract kreeg als je die uitzending zou winnen. Dat is niet zo. Hun hadden de keuze om het te kunnen doen. Nou, zij zagen af van die keuze. Nou, oké, dan heb ik gezegd van dan wil ik ook verder. Okay. En toen is Tom Peters van Energy Music van het Universal label, die is toen op de proppen gekomen. En dat was er eentje die ging als een speer. En toen ging het ook allemaal heel snel in een stroomversnelling. En u denkt dat Sony nog wel spijt van hun beslissing krijgt? Of? Nou, een beetje misschien wel, hè. Een beetje wel, denk ik. We doen wel nog de boekingen via Sony op dit moment. En daar gaan we met Guido over praten, hoe we dat... hun kunnen de boekingen doen voor mij, maar dan wel op onze voorwaarden. Orkestleider Guido Dieteren en zangeres Wendy Kokkelkorn konden niet aanwezig zijn bij de cd-presentatie. Wel hadden ze een berichtje. Hoi Martin, want zo begint het dan. Helaas zijn we nu onderweg terug van onze Amerika-optredens en kunnen wij daarom niet op tijd aanwezig zijn bij de presentatie van jouw cd Sonjade. Begin volgend jaar is Martin Hurkens te zien en te horen tijdens de concerten van Guido's Orchestra. Op 13 januari staan ze in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen.